Brady, ik heb even wat spullen meegenomen om te accentueren waarom ik hier ben. Ik heb een fles wijn, ik heb hardloopschoenen bij me. Maar er is heel vaak de vraag van, ja, ga je het ook combineren? En is dat wat te combineren? Nou, dat probeer ik heel even te verduidelijken. Ik moet even dat... Ja, precies. Kijk, omlaag, hè. Nou goed, hardlopers langs wijngaarden. Ik zal eerst beginnen, wie ben ik? Ik ben Patrick Franke. Ik ben rond 2018 ben ik begonnen met Limburg Wine, toen nog een andere naam. En mijn passie is eigenlijk gekomen uit twee passies. Ik heb hardlopen als passie. Ik heb vroeger op een redelijk mooi niveau mogen lopen. En daarnaast heb ik ook nog een wijnopleiding gevolgd. Rond die periode, 2018, kreeg ik ook een burn-out. Ging me afvragen, wat vind ik nou echt leuk? En dan heb ik die twee dingen bij elkaar gebracht. Maar de passie daarvoor is eigenlijk helemaal aangewakkerd toen ik in Italië was. Ik ging naar Italië en dat was een kleine regio in het noorden van Italië. Dus de Valtellina Wine Trail werd daar georganiseerd. Valtellina, misschien voor de echte wijnkenners, daar wordt Nebbiolo aangeplant. Maar eigenlijk best wel onbekend, want als je Piemonte kent, dan weet je dat daar komt Nebbiolo vooral voor. Maar daar in Valtellina is het eigenlijk de Nebbiolo del Alpi en die wilden heel graag ook meer promotie voor een regio. En dus gingen ze de Valtellina Wine Trail organiseren. Ik ben bij een van die edities geweest. Wat me daar opviel was gewoon de passie en de manier waarop ze daar zeg maar hun regio neerzetten. Dat sprak mij enorm aan en ik dacht van nou, dat is een concept wat we ook kunnen gebruiken in Limburg. Ik als lokale hardloper heel erg bekend met trailrunning. Ik had namelijk al Matze Trails opgericht in Nederland. Dat is een groot platform voor trailrunning met heel veel mooie evenementen. Dus ik kwam eigenlijk ook altijd zeg maar off-road. En ik zeg erbij off-road is niet over het asfalt. Kwam ik langs heel veel wijngaarden. Maar de wijngaarden in Zuid-Limburg, zoals wij ze kennen, zijn heel vaak ook verscholen achter van die mooie Engelse heggen. Dus ja, wat heb je dan nodig? Eigenlijk een sportieve wijngids om je naartoe te brengen. Ja, en ik dacht, dat is iets wat ik wel zou kunnen gaan doen. Dus ik begon eigenlijk, even kijken of die het doet. Ja, kijk, nou, dat is natuurlijk een wijnbeleving. Begon ik eigenlijk met hardlopen langs de wijngaarden. Nou, wat doe ik dan bij? Ik ga met groepen, en dat is meestal tot maximaal 20, want ik wil een beetje de intieme sfeer behouden. Vind ik het leuk om mensen zeg maar, mee te nemen in de hele Limburgse wijnwereld. Bepaalde pijlers die ik daarin meeneem zijn voornamelijk samenwerking. Ik probeer zowel samenwerking op te zoeken met de wijnmakers, die in eerste instantie me heel raar aankeken, wat ben jij van plan? Maar ik zoek ook andere samenwerking op. Maurice Wanier zal het straks ook vertellen. Daar doe ik ook veel zaken mee, of niet zaken, leuke dingen mee. Ja, en op die manier probeer ik eigenlijk gewoon een bepaalde verbindenheid te krijgen in de Limburgen, moet ik zeggen. Want ik denk niet aan een grens. Ik denk eigenlijk ook wel naar het Belgische Limburg. Want het komt er eigenlijk op neer dat we gaan hardlopen. En de wijn, die moet je verdienen. Dat betekent dus dat je eigenlijk nadien pas de wijn gaat proeven. Nou, wat gaan we tijdens het hardlopen doen? Tijdens het hardlopen probeer ik mensen mee te nemen in de historie van de Limburg, bij de Limburg. Want laten we wel wezen, de wijnbouw zoals we die in het Nederlandse Limburg kennen, heeft natuurlijk veel te danken aan Borgloon, in mijn ogen. Dus het is ook leuk om dat verhaal te vertellen. Daarnaast probeer ik te vertellen over de vinificatie van de wijnstokken. Dus bij meerdere wijngaarden worden ook gestopt. Ja, en de reden waarom ik vaak 10, 12 kilometer moet gaan rennen, heeft natuurlijk ook een reden. Want als ik in de Bourgogne zeg, ik ga met jullie een stukje hardlopen en we gaan 5 wijngaarden bezoeken, zijn we na een kilometer klaar. Die liggen gewoon pal naast elkaar, dus dat is heel snel gedaan. Nou, bij ons zijn ze toch nog wel redelijk verspreid, dus ja, er is toch wel een stukje afstand voor nodig. Dus je hebt ook wel wat conditie nodig. En als ik zo hier kijk in de zaal, zullen er niet veel meegaan, ben ik bang. Maar goed, ik heb gelukkig een andere doelgroepen en die zijn redelijk sportief. Maar om terug te komen op de doelgroep die ik wel heb, dat zijn natuurlijk wel mensen die ook wel een Bourgondische insteek hebben. Sst, stilte. Dus die hebben meer een Bourgondische insteek, want dat weet ik nog van de trailruns vroeger. Die vonden het fantastisch na een trailrun in de natuur om met een biertje af te sluiten. Ik moet zeggen bier. Dus ik dacht dat kan met wijn ook. En natuurlijk op die manier, als je dan vertelt over de wijngaard, hoe mooi is het dan om ook te laten proeven dat die wijnen ook dermate goed niveau gekregen hebben. En dat doen we dan met een proeverij van Limburgse wijn. En ook daar pak ik vaak ook Belgische wijnen mee. Dus dat vind ik wel leuk om dat ook te laten proeven. Want hoe vaak hoor je van mensen van ja, we hebben nog nooit een Nederlandse wijn gehad, laat staan Belgische wijn. Dus juist mooi om daar ook een beetje promotie van te maken. Ondertussen ben ik ook begonnen met het maken van mountainbike-tochten, omdat dan de drempel toch iets lager is voor de mensen. Kun je toch makkelijker zeg maar deelnemen aan zoiets. Ik heb heel vaak ook leuke groepen van dames die vrijgezellenfeest hebben. Voor mij ook leuk natuurlijk.
Ja, mijn vrouw komt me ook helpen, dus ik heb niet veel. Maar om lang verhaal minder lang te maken, het zijn wel hele gave dingen. Je kunt op die manier ook langere afstanden betrekken en mooie gebieden laten zien. En de vraag was ook van, ja, hoe ga je dan over de weg? Nee, ik ga niet over asfalt, want over asfalt, daar gaan al zoveel mensen. Ik probeer juist door de natuur te gaan en op die manier ook een stukje Limburg te laten zien aan mensen wat ze niet kennen. En daar zit natuurlijk een heel groot deel ook de wijngaarden bij. En er zitten best wel veel wijnmakers hier in de zaal waar ik ook geregeld kom en waar ik met heel veel plezier samen kan werken. Ja, dat zijn ook de doelstellingen voor de toekomst. Vooral die samenwerking blijven opzoeken. Promotie van de Limburgse wijn. En ook een gezonde invulling van een dag. En ik vind het wel mooi om toch eerst wat sportief bezig te zijn, om dan daarna te kunnen afsluiten met een mooi glas wijn en wat lokale producten. Dus even kijken. Ja, dat is eigenlijk ook een deel van mijn toekomst en de doelstellingen. Ja, ik heb nog een minuut, ik kan nog van alles vertellen. Maar ik denk dat het prima is zo. Dus ik denk dat jullie wel weten wat ik normaal doe. En ja, ik wil jullie danken voor de aandacht. Dus,